ontmoet het nieuwe politieke talent van Rotterdam. Max is nu 10 maanden en hij is nu voor de 4e keer mee de wijk in. En hij heeft een goede neus voor allerlei zaken die er in een wijk spelen. Samen met zijn baasje snuffelt Max alle wijken van Rotterdam af. Dit keer het Listkwartier in Noord. En al gauw ruikt hij onraad. Goedendag meneer. Zo, u woont ook in de wijk hier? Zijn er zaken waar u tegenaan loopt en zegt van dat kan beter? Nee, het leuke van met Max aan de wandel is gewoon dat je veel meer tegenkomt dan dat je eigenlijk op de Kossingel 40 verblijft. Je loopt buiten, je spreekt mensen aan, de mensen spreken Max ook aan en daardoor komt een verhaal los. Nou, ik vind het wel een goeie, we gaan er zeker over nadenken. Max houdt niet van polariseren, wel van verbroederen. En als oppositiehond vindt hij het dan ook prima als de coalitie meeloopt. En kijk, we gaan met de VVD gaan we ook wel eens de wijken in langs de deuren. Maar ik moet zeggen, als je zo'n viervoeter erbij hebt, dat is toch een andere beleving. En hoe is het met de politieke neus van Max? Nou, die had dat snel door, want hij zocht al snel de parkeerplekken op. En dat blijkt ook een groot probleem te zijn hier in de wijk. Want er is echt een onwijs tekort aan parkeerplaatsen. Dus dat voelde die sterk aan, ja. Dus met zeg het Max? Zeg het Max, ja. Gaan heel veel politieke issues in Rotterdam opgelost worden? Juist. Zeg maar Woef. Nou, hij denkt het wel. En met dank aan Max kaarten bewoners hete hangijzers aan van hondenpoep, maar ook parkeerproblemen, tekort aan fietsrekken, hoge huizenprijzen, afval op straat. Nou, die sprak mij aan van ik mis de handhaving, want ik kom ook wel poep tegen op straat. En waar is die handhaving die daarop moet controleren? Nou, en Max die verdient wel een dikke knuffel of een aai. Hè? Met wat hij allemaal wel niet op de agenda weet te zetten. Ja, nou, maar dat is ook zo. Het is jammer dat Max het stadhuis niet mag. Ik denk dat hij gevreesd wordt op het stadhuis. Ik denk als Max gaat praten op het stadhuis, dat een menig wethouder problemen gaat krijgen.